Voilà, dat is hier mijn eerste vlog. Ik had al beloofd heb tjak aan de 10.000 volgers, ga ik beginnen met een YouTube. En voilà, bij deze, we zitten aan de 10.000 volgers, kan ik nooit pijs dat daar zitten een vaart in kloppen. We zijn een kleine week verder en we zitten aan de 10.000. Merci daarvoor, Stefan bedankt. Maar die in YouTube ook een beetje mooi stampen. West-Vlaanderen aan de top zijn ze toen. Hopla. Ik heb er nog echt gedacht van wat ik hier ga doen vandaag in de vlog. Maar ja, wat ik gepijst dat hier allemaal zo zeer in kloppen. Ik heb gepijst, ik zei ik ga een beetje tijd in voor te pijzen, want ik ga goed steken heb in YouTube. Totaal niet dus, maar ik ga mijn best doen. Ik ga dat hier proberen, speciaal voor iedereen. Hopla. Ja, ik zie het hier ook. Ik heb weer een hele hoop schoolwerk gekregen. Ik zal eerst een beetje schoolwerk moeten doen. Amai, mijn frak. Het is weer niet neffers, zullen. Ja, gasten, we zijn hier al aan bezig met schoolwerk. Ben ik bezig met een maquette te maken. Voor mijn hip, moet ik kijken zeggen. Amai. Goh, crypto werken, wee. Ben ik totaal nog niet reed met al mijn schoolwerk, maar ik heb het heel hard ermee. Ik ga nu midden uit oosten zijn. Hopla. Voilà, mijn auto staat buiten. Ik ga de tuinslangen halen voor mijn water te spijten. Voilà, wij hebben de tuinslangen, maar mijn spijt niet. Je is soppennat. Wat kun je zien zijn nu? En ook hebben we nu nog nodig een sponsor, een beetje zeepen en een beetje water voor een te zeepen. Een beetje water, een beetje autoshampoo. En maar mijn reis zeepen niet gasten, maar ik heb goed frotten op zijn bellen. Je is heel als ijs, je hebt dit voor hem af te spoelen. Amai, plakt er nog een beetje veel vliegen dan de mensen hebben een frotten. Godverdikke. Man, het is wel los aan een comedie die moet stoppen, zijn route naar beneden doen en zeggen, ja, de min is ook veel, maar ik kan de neffers zetten. Zet ik daar met mijn mat mijn zand te kussen, stop er wel eens eerst, ja, maar ik kan de neffers zetten, je is ook veel, je is ook veel. Ik heb nu heel erg gezeept, afgespoeld, gedaan, het is nu tijd voor hem af te drogen met zeemvel. En daarvan ga ik een timelapse proberen te maken, zo voor hem in de vlog hier te steken. Speciaal voor Hidder. Ik heb de auto gekust, gekamd, gebusteld, afgedroogd, alles erop en eraan. Het is enorm veel wind buiten, ik kwam er heel ten van, mijn haar vloog alle kanten rond. En nu ga ik een tour gaan drogen, de Franks drogen, wat ze zeggen. Ben ik hier aan het rijden en onderbij kom ik hier hun een plekje tegen. Ik zei, godverdikke, ik ga mijn auto er zetten voor een schone foto van te trekken. Bij deze ga ik dat ook een tour naar Hidder zijn. En nu moet ik nog een beetje voortgaan met mijn maquette, want anders dan spelen ze nooit of vrouw. Man zeg. Dat was in mijn eerste vlog. Moet je nog heel aan elkaar tegen, maar ik kijk nu dat we dat aan afstomen. Ja, en als dat lukt ga ik dat hier op YouTube spelen. All says Stefan, bedankt voor er naartoe te kijken. En tot de volgende keer. Yo. En vergeet me niet te abonneren en te liken, gasten.